Betrokkenheid bij de soevereine beweging Common Law levert een vrouw uit Oostburg een jaar cel op. Rotterdamse rechtbank veroordeelt de vrouw in een grote rechtszaak tegen de radicale beweging. En verder in deze Zeeland nu. Wedstrijd Hoek-Telstar al stijf uitverkocht. En ADRZ populair bij artsassistenten. Goedenavond. Een 67-jarige vrouw uit Oostburg is veroordeeld tot een jaar cel voor de rol die ze speelde bij Common Law, een radicale soevereine beweging. Ze stond samen met anderen terecht voor de rechtbank in Rotterdam en die oordeelde dat de vrouw een prominente rol speelde bij de oprichting van deze criminele organisatie. Nou, aangeschoven is verslaggeefster Mercy Kamermans. Ja, Mercy, een jaar cel, is dat nou een mee- of een tegenvaller voor de Zeeuwse verdachte? Ja, ik denk toch wel een meevaller eigenlijk. Want de eis van het Openbaar Ministerie was 2,5 jaar cel, waarvan 10 maanden voorwaardelijk. En nu dus van de rechtbank 1 jaar cel, waarvan een half jaar voorwaardelijk. En het is zo dat zij in voorarrest al een half jaar heeft vastgezeten. Dus in de praktijk betekent dat ze niet meer terug de gevangenis in hoeft. Het is wel zo dat ze ook nog een taakstraf heeft gekregen van 120 uur. Die moet ze natuurlijk ook uitvoeren. Ja, en de reden dus dat die straf lager uitvalt, is dat de rechtbank zegt, er was wel sprake van een criminele organisatie, maar niet van een terroristische organisatie. Ja, en dat is dus net wat minder zwaar. Maar toch was de rechtbank niet mild over de Zeeuwse verdachte. Vanuit de kerngroep heeft de verdachte opruiend gehandeld en geïnteresseerden in het gedachtegoed van Common Law aangespoord tot het plegen van terroristische misdrijven. Zo werd opgeroepen tot het opzetten van lokale milities en het desnoods met geweld uitvoeren van burgerarrestaties, waarbij overheidsfunctionarissen moesten worden opgepakt en volgens onder Common Law opgerichte volkstribunalen worden berecht. Het op deze wijze oproepen tot geweld is onacceptabel, werkt ontwrichtend en is zorgwekkend. Hoewel de verdachte ter zitting heeft verklaard dat zij zich heeft laten meeslepen en dat haar bubbel vol complotten inmiddels is gebarsten, constateert de rechtbank dat de verdachte niet doordrongen lijkt van de strafwaardigheid van haar gedragingen en hiervoor nauwelijks verantwoordelijkheid neemt. Maar het is dus een grote zaak met meer dan 10 verdachten. Hoe is de andere verdachten vergaan? Nou, die andere 9 verdachten hebben ook allemaal lagere straffen gekregen. De hoogste straffen waren voor degenen die ook echt in wapens hadden gehandeld. 3,5 jaar cel was het meeste. Maar er was ook 3 keer vrijspraak. En wat wel heel opvallend was, de publieke tribune zat vol bij de rechtbank. En dat was eigenlijk tijdens de andere zittingen over deze zaak ook wel. En dat waren dan vooral mensen die hetzelfde soevereine gedachtegoed aanhangen. Maar die gingen dus klappen naar die vrijspraak. Ja, en daar was de rechter niet helemaal blij mee. Een opmerking. Er is buiten een spandoek waarop staat justitie is theater. En nu is het in het theater gebruikelijk om te klappen als u iets mooi vindt. Maar de rechtbank stelt het niet op prijs dat u nu klapt. Want de rechtbank is geen theater. Ja, geen waardering voor dat klappen dus blijkbaar. Maar nou kan zowel justitie als ook de verdachte kunnen in hoger beroep tegen hun straffen. Wat denk je dat er gaat gebeuren? Ja, ik denk dat het van de kant van de verdachte misschien de kans wat kleiner is. Er zijn natuurlijk lagere straffen opgelegd door de rechtbank dan dat er geëist waren. Aan de andere kant, als jij nou echt principieel vindt dat je niks fout hebt gedaan, dan ga je natuurlijk misschien toch in hoger beroep. En dan heb je natuurlijk het Openbaar Ministerie. Ja, die gaan misschien ook wel in hoger beroep, want die vonden dus echt dat er sprake was van een terroristische organisatie. Ja, en daar gelden hogere straffen voor dan wat de rechtbank nu heeft opgelegd. Mercy, dankjewel. De keuzegids Universiteiten 2026 heeft het University College Roosevelt, het UCR, het predicaat topopleiding toegekend. Alleen opleidingen met een totaalscore van 75 of hoger krijgen dit predicaat. Het is een steuntje in de rug van het UCR dat het aantal aanmeldingen zag teruglopen door strengere regels voor buitenlandse studenten. Het University College heeft inmiddels een grondige reorganisatie doorgevoerd en het studieprogramma vernieuwd. De buurtbus van vrijwilligers op Schouwen-Duiveland stopt volgend jaar na bijna een halve eeuw. De vrijwilligers vinden dat in die zin ook jammer, omdat het een stukje invulling is van hun vrije tijd. En ze willen ook wat betekenen voor de samenleving. Maar nu de overheid flextaxis laat rijden vanaf de groene hubbordjes en buiten de bebouwde kom passagiers zelfs aan huis ophaalt, rijdt niemand meer met de buurtbus. Voor de vrijwilligers reden om te stoppen. Zeker in het buitengebied
Worden de mensen opgehaald en thuisgebracht. Ja, dat niveau kunnen wij met de buurtbus niet bereiken natuurlijk. Wel vragen de vrijwilligers zich af of de flextaxis wel zo'n goed idee is, omdat je daar betaalde chauffeurs hebt. Als de werkelijke kosten strakjes helemaal in beeld zijn, dan vraag ik me af of dat wel een goede toekomst is voor dat flexvervoer. Want het is te duur, zegt u? Ik denk dat dat een dure manier van transport is, ja. En wie naar de voetbalwedstrijd Hoek Telstar wil, maar nog geen kaartje heeft, die heeft het nakijken. Iedereen is een beetje verliefd op Hoek. Dat lijkt zo omdat de kaartjes voor Hoek tegen Telstar binnen no time waren uitverkocht. Klopt, echt. En ze gingen er door als zoete broodjes. Het was echt gewoon, het was niet normaal. We vlogen de deur uit. De kaartjes werden fysiek verkocht in de lokale fietsenwinkel. Dat is expres, zodat mensen uit de buurt er eentje konden bemachtigen. Maar ze kwamen van heinde en ver. Mensen uit Katzand, Braskus, Hulst, Sint-Niklaas, Belgen. Gisteren hadden we ook nog Belgen. Kortom, heel Zeeland wil het eerste elftal van Hoek in actie zien. Het elftal dat zich momenteel de beste amateurclub van het land mag noemen. Zo'n klein dorpje en dan zo goed spelen. Dus nee, het is gewoon hartstikke leuk. Het leeft gewoon in Hoek. Maar let op, voor de bekerwedstrijd tegen Telstar is geen kaartje meer te verkrijgen. Misschien op de Zwarte Markt nog. Wie weet dat ze daar nog te koop zijn. Maar ik heb er geen meer. Artsassistenten zijn onmisbaar voor de spoedeisende hulp en ook nog eens makkelijk naar Goes te krijgen. Het ADRZ hoeft als ziekenhuis geen moeite te doen om deze artsassistenten aan te trekken. Verslaggever Esme Berg mocht bij hoge uitzondering een dag meelopen en kwam erachter waarom pas afgestudeerde artsen uit het hele land zo graag op de spoedeisende hulp in Goes werken. Dit is meneer Van Antwerpen, die heeft sinds vrijdag... Dit is Anouk Nieuwenhuizen, afgestudeerd aan de opleiding geneeskunde in Maastricht. Ze heeft al eerder in het ziekenhuis gewerkt en is speciaal teruggekomen voor de SCH in Goes. Ik vind het echt een ontzettend leuke, gevarieerde baan. Wij zien hier als basisartsen mag je ook heel veel. Wij zien hier voor alle specialismen eigenlijk patiënten, van kinderen tot ouderen, van de cardioloog tot de neuroloog, zeg maar. Wat het voor ons als basisartsen gewoon superleuk werk maakt en ook heel veel variatie. Geen enkele dag is hetzelfde. Dag meneer. Hallo, ik ben dokter Beck, spoedeisende hulparts. Voor een ziekenhuis wat eigenlijk ver in de provincie ligt, krijgen wij heel makkelijk artsassistenten. Het gaat echt van mond-op-mond reclame. Ze komen uit Amsterdam, uit Utrecht, uit Rotterdam. En ze slapen hier dan ook. Ze krijgen huisvesting, dus ze komen voor gemiddeld 3 dagen in de week. En dan werken ze in 12-uursdiensten, waardoor ze 3 dagen in de week kunnen werken. En de rest weer terug naar hun eigen woonplaats kunnen. Waarom komen ze zo graag naar hier, denk je? Ik denk dat ze hier zo graag komen omdat ze alle specialismes kunnen zien. In veel ziekenhuizen zie je dat er ook artsassistenten van andere specialismes zijn, die daar bijvoorbeeld een opleidingsziekenhuis zijn. Dat hebben wij hier eigenlijk niet, dus ze mogen alles zien en daardoor kunnen ze heel veel leren. Al doet de titel artsassistent misschien anders vermoeden. Een artsassistent is een afgestudeerde arts die nog geen specialisme heeft gekozen. Deze basisartsen kunnen in het ziekenhuis waardevolle ervaring opdoen. Maar andersom zijn ze voor het ziekenhuis net zo waardevol. Omdat er eigenlijk zo'n groot patiëntenaanbod is dat we hen echt nodig hebben om alle patiënten te kunnen zien. Zij mogen ook echt zeker dingen als hechten, zij mogen breuken zetten. Ze mogen echt een heel scala van wat er op de eerste hulp is, mogen zij leren. Nou, dan wens ik u heel veel beterschap, meneer. Het allerbeste. Anouk wil huisarts worden en neemt straks een bak ervaring mee als ze die stap zet. Juist het feit dat je hier zo breed patiënten ziet, voor verschillende specialismen, maar ook in verschillende leeftijdscategorieën, maakt dat juist als huisarts waar je dat ook hebt. Want daar zie je natuurlijk ook patiënten van kinderen tot ouderen en eigenlijk door hun hele leven, als het goed is, als mensen natuurlijk langere tijd in je praktijk zitten. Dan is juist zo'n ervaring op de spoedeisende hulp, waar je dus heel veel verschillende dingen ziet, heel waardevol. En dat maakt het ook gewoon dat je bijvoorbeeld ook ziet van, goh, wanneer zou ik mensen nu moeten insturen? Want wij zien ze hier natuurlijk aan de andere kant, maar dat kan je natuurlijk ook weer terugvertalen naar, is het dan inderdaad nodig om iemand naar het SCH te sturen of juist niet? Voorlopig loopt ze hier nog even rond en wellicht kun je haar later nog tegenkomen bij een huisartsenpraktijk in de provincie. En volgende week duikt verslaggever Esme Berg in de wereld van de wachttijd. Want hoe lang wacht je gemiddeld op de spoedeisende hulp? En hoe komt het nou dat iemand die later binnenkwam dan toch eerder wordt geholpen?
En het was vandaag feest in de supermarkt in IJsendijk. Want Jordi werkte al 25 jaar en dat wordt de hele week gevierd. Jordi heeft een licht geestelijke beperking, maar is altijd vrolijk en ook een bekendheid in IJsendijk. De hele week waren zijn favoriete boodschappen in de aanbieding. Iedereen kent Jordi. Vooral in de winkel, die helpt iedereen fantastisch. Oude mensen dan iets niet kunnen vinden, ja, daar gaat hij bij mee, zeg maar. Die zet altijd zijn best doen om het te zoeken. Zo aan de slag, Jordi? Ja, inderdaad. En heel zacht. Ik heb al heel veel mensen gesproken en ja, echt heel veel reacties gehad. Echt superleuk. En wat zeggen die mensen dan tegen jou? Ja, dat ze het knap vinden dat ik al 25 jaar in de plus werk. En ja, ze zijn super trots. Hey, jongen, feestnummer. Ja. Gefeliciteerd. Dank je wel. Krijg je een box van jou? Ja, goed zo. Vrienden en familie komen naar de supermarkt om Jordi te feliciteren en cadeautjes te geven. Nou, op naar de volgende 25 jaar. Ja, dan gaan we toch proberen vol te houden. Dus. Succes daarmee. Ja, dat komt goed. Het was vandaag in Zeeland lange tijd grijs en vochtig met wat motregen. Maar ondanks een stevige zuidwestenwind werd het uiteindelijk 10 tot 12 graden. En ook morgen is het zacht met 9 à 10 graden. Zondag zien we een aantal buien afgewisseld met opklaringen. En dat is ook begin volgende week zo. Al gaat het dan ook harder waaien. En meer verhalen uit Zeeland op onze site en social media kanalen. Lees daar meer over predikant Petrus Hondius, die in de 17e eeuw een bijzondere botanische tuin had in Terneuzen. De Heemkundige Vereniging Terneuzen wil deze tuin nu in ere herstellen met de planten van toen. En je ziet op onze sites en onze social media kanalen ook meer over Queen-legendes Brian May en Roger Taylor, die onder de indruk zijn van de stem van Danny Vera. Tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen, dan om 6 uur weer een verse Zeeland Nu met ook het weekoverzicht. Graag tot dan en alvast een fijn weekend.